Het is altijd leuk om in ons vastenavondscafé jeugdprinsen en jeugdprinsessen te hebben. En we hebben het geluk dat we dat in deze uitzending uiteraard ook hebben. We hebben jeugdprins Ties de Eerste en met zijn adjudant Gip en Rens van de Kuurzoetkapel. Welkom, heren. Spannend, zo te zien. Beetje, toch wel? Ja. Jeugdprins Ties de Eerste. Ik heb begrepen, je ziet drie kamerui. Ja. En je zit op de Groenling. Ja. En is er een keer moment geweest dat ze gevraagd hebben wie wilt er jeugdprins of prinses werden bij jeugd, denk ik? Ja, we kregen een blaadje en daarop kunnen we invullen wat we willen weren. En ja. En dit is direct van ik wil jeugdprins werden. Ja, ik heb ze allemaal opgegeven, want ja, als ik geen jeugdprins word, ja, dan weer ik maar adjudant. Iets anders, net wat. Ja. Of bij de rood, hè, dat ken ook nog. En hoe zit het met de adjudant? Heb je zelf ook opgegeven als adjudant of moet je ook eigenlijk jeugdprins werden dan? Ik had me opgegeven voor adjudant en voor de rood. En ik ook. Ja? Maar ja, nou hebben ze dicht gebeld om jeugdprins te worden. Hoe was dat? Hoe ging dat? Ja, was leuk. Ja, we werden op 3 november gebeld. Ja, met de vraag of ik jeugdprins wil worden. En dat was direct, joh. Ja. En papa en mam vonden dat ook goed. Ja. Dus dat was al een kannen en kruiken direct. Ja. En toen de adjudant doet zoeken, is ze dat zelf mogen doen of is dat... Ja, we mochten op het blaadje iets opschrijven wat we willen. Maar ja, dat is nou ook gebeuren. En dat is dus ook gebeurd, hè? Want je ziet 3 kamerui, je ziet 3 voetballers. Ja. Bij PEC heb je in Panningen. Waar speelt je in? Ik speel in de 12-1. En dich? En ik in de 12-2. Oké. Ik ook in de 12-2. Oh, dus je speelt ook nog een beetje bij jij ook nog. Ja. En ik heb ook gehuurd zo in de wandelgangen dat je helemaal gek ziet van techniek. Ja. Wat wil zich dan weren later? Timmerman of zo. Ja? Ik misschien iets met lassen of ook timmerman. Oh, dat zijn beroepen die we natuurlijk allemaal heel graag nodig hebben op dit moment. En dich dan? Ik met technische auto's en zo. Oh, er zal werk zat in zien, schat ik straks als je afgestudeerd ziet over een paar jaar. Maar één ding vond ik heel opvallend, je houdt ook van vissen. Ja. Tenminste, 2 man zeker. Ja. Gaat je daar echt rustig langs het water zitten en heel stil? Of is dat toch een beetje van gezelligheid, veel praten? Of ga je dit heel serieus? Soms ga je het serieus Ja, en toch wel? soms ook gewoon gezellig. Dat huurt er ook bij, ja. Ja. Uw programma, want natuurlijk de vastenavond is gestart, we zitten er middenin. Je hebt al van alles gehad, de onthulling. Hoe was dat trouwens? Hoe ging dat bij je? Ja, was wel spannend. Het ging wel goed. Was wel leuk. Maar het begin was wel echt spannend. Ja? En zeker net voordat je goed kwam, Ja, wat dacht je, wat binnengaan begos, zo voor een volle zaal? ja een beetje, maar Beetje het wel. was wel leuk. Is wel leuk, hè? Spanning, joh. Dus weer eens wat anders om dan aan de andere kant van de bühne te mogen gaan staan, hè? Ja. En dan keek ze zo de zaal in en wat dacht ze, nou, nog om een feesten. Ja. En die is ook natuurlijk. Ja. En veur op. Ja. Ja. Weet zich een beetje het programma voor de komende dagen zo terug? Ja, zaterdag hebben we de heilige mis. En volgens mij dat. En de receptie van dicht. Ja. En dan de optocht. Optocht. En de BBB. scholen dingen gaat je nog af, volgens mij. Ja, BBB. Bondboetebeleving. Uiteraard, want we moesten de sleutel nog krijgen van de burgemeester. Hè? Ja. Dus dat wordt ook nog spannend of ze hem krijgen. Nee, dat ga je bijna altijd goed doen. Daar hoef je niet bang voor te zien. Nee. Natuurlijk, de spreuk. Is ze die zelf bedacht? Of met de drieën? Of met papa en mam? Of wie is allemaal ingeschakeld? Met ons drieën en een beetje papa en mam. Klein beetje papa en En- mam. Ja. Zou je ze alle 3 tegelijk willen zeggen, de spreuk? Ja. Ga eens op de koord, het veld of in de tent. Ook met vastelovend geven we 100% af. Nou, we geven een groot applaus voor dit trio. Jeugdprins Ties en natuurlijk zijn adjudanten Gip en Rens. Heel veel succes. Maak er een hele schoene vastenavond van. En laat de jeugd in Kapel maar flink rennen in de Polonaise. Dankjewel voor de komst.